In Nederland vliegen op dit stuit 23 F-sections van de basis in Ljouwert en Volkelau. 14 F-sections binnen stationeerd in Amerika. Nood een grutpad van de gevluchtvliegtuigen verdwijnen zal, is de grote vraag of de vliegbasis in Ljouwert iepen blijven kan. Het personeel van de vliegbasis wacht het nijs in spanning aan. Ja, ik maak me wel zorgen, maar ik kan er toch niks aan veranderen, denk ik. Tuurlijk, ik leef bij iedereen. Het is een prachtige werkjouwer en het zo zonder wij dat voortgaat. Ik de vakboen zitten er bob op. In het noorden van het land staan duizenden banen vrij. Nevens het boen is de mogelijke sluiting van de Ljouwerterbasis heel nog net nedig. Want je kunt natuurlijk wel het aantal F-16's verminderen, maar je kunt dus denk ik ook aan herbestemming van de vliegbasis. Bijvoorbeeld ook meer internationaal gebruik van de vliegbasis. Waardoor in ieder geval de basis kunt openhouden en in ieder geval ook de economische impact die het zou hebben gehad op het moment dat je het sluit, ook in ieder geval die angst daarvoor kunt wegnemen. Ben je ook bang dat de basis misschien gaat sluiten? Ja, ik denk dat daar hele personeel er gewoon bang voor is, maar het is niet anders, zou ik zeggen. Afwachten dus. Dat klopt. Het is een zwaar van iedereen. Ik hoop dat het bestaan blijft. Ik weet het net. Het is wat jammer, man. Want morgen maakt het minister Hillen bekend werd hier op Bezuinigisil. Het vakboen AFNP liet nogal weten dat ze in actie te komen. Op 16 juni is er een landelijke actiedag. Want die tijd worden er lokale acties viert.